De winnaar van de verkiezing van de Friese onderneming van het jaar 2015. Gezamenlijk gekozen door het hier aanwezige publiek, de meesten thuis. En natuurlijk de zaakkundige jury. En dat alles onder het toezichthoudend oogje van notaris Breuker hebben goed gevonden en verstaan, zou de koning zeggen. Om tot winnaar van de verkiezing van de Friese ondernemer 2015 uit te roepen, Ventura Sisters! Sunshine, she's it. Take a break. Hot air balloon, make you go to space. In the air, I don't care by the way. Nee, laat ik een beetje aan. Met trots op je. Never more if you feel like a fool without a rule. Ventura Systems die wint deze speciale jubileumeditie. En wat bitter het verschrikkelijk blieft mij lopbeens kijk naar mijn zus. Het personeel wordt zo graag mooi van. En dan hebben we nog Boenik. En dan zie je dat ik Jeroen de Nooier helemaal uitzien dat dit, omdat hij de winnaar is van deze speciale jubileumeditie. De verkiezing Friese onderneming van het jaar. Ventura Systems uit Bolsward.